RTV Scheldemond heeft 2 jonge ondernemers bereid gevonden om een toelichting te geven op passie voor ondernemen in West-Vlaanderen. Gaat u mee? Nou, hier zijn ze dan. 2 jonge ondernemers in Cadzand-Bad. Ik ga even vragen wat hun namen zijn. Ik ben Niels Vermouw. En ik ben Daniel Drankaart. Oké, en hoe gaat het hier heten? Vroeger heette het hier The Joy. En nu? Ja, het zal nu Relaunch heten, inderdaad. En Relaunch. Wat is een lounge? Nou, eigenlijk komt de naam heel simpel van 2 dingen. Relax, lounge, je voegt ze bij elkaar en dan heb je relaunch. Lounge wil zeggen dat je hier zo lekker op je gemak kunt zitten, iets kunt drinken en dat er een klein vingerfoodje bij komt kijken. Nou, als ik hier zo eens rondkijk, dan moet je toch wel even passie hebben voor het geheel. Vanwaar die passie voor ondernemen? Vertel. Ja, de afwisseling is wel leuk. En zeker voor iets anders te kunnen betekenen. Dus ik vind het wel leuk als die mensen kunnen komen zitten die het echt naar hun zin hebben. En dat is voor mij echt het ondernemen het leukste. En voor jou, wat is bij jou de uitdaging? Ik vind het vooral heel gaaf om iets zelf op te bouwen. Je doet het uiteindelijk allemaal ook voor jezelf. Je bouwt dat allemaal met vrienden op, et cetera. En ik doe de hele dag wat ik leuk vind. Waarom zou ik daarmee opbouwen? Dat is ondernemen. En je verdient er nog geld mee ook, begrijp ik. En verdien er nog geld mee ook? Ja, maar dat is natuurlijk ook belangrijk. Het moet een win-win situatie Je zijn. moet blijven rollen inderdaad, anders gaan we het niet halen. Ja. Zeker. En kun je nou ook even jullie ondernemerschap vertalen in het gebied van West-Vlaanderen, wat jullie allemaal doen? En hoe dat er ingebed zit in West-Vlaanderen? Is het bijvoorbeeld moeilijk om iets te beginnen? Of zeg je van, we krijgen overal hulp van vrijwilligers? Hè? Want misschien ik heb hier ook een paar mensen een keer rond zien lopen. Vertel. Ja, het ondernemen in West-Vlaanderen is natuurlijk niet super makkelijk. Het is een kleine regio, dus je moet echt wel ook een soort van gunfactor hebben van andere ondernemers, van de mensen hier zo. En daarmee kunnen we het wel redden. En als wij onze kwaliteiten kunnen afleveren die we beogen en de mensen zien dat, gunnen ze het inderdaad. En zo kunnen we inderdaad goed blijven ondernemen hier. Dat is wel het belangrijkste. Nou, geweldig. Ik wens jullie heel veel succes. Hartstikke bedankt. Dank u wel, tot de volgende keer. Hoi. Ja.